De toekomst van de voor Zeeland zo belangrijke zorgopleiding tot physician assistant staat op het spel. Iedereen is volgens mij op dit moment overtuigd van de goede zaak. En ook creatief op zoek naar het goede vervolg hiervan. Maar het geld is bijna op. En verder in deze uitzending. Meldingen over kindermishandeling nemen toe. En er is een steen voor Amigo. Goedenavond. Eindelijk was het geregeld. De voor Zeeland zo belangrijke opleiding tot physician assistant kan voor een deel gevolgd worden in Vlissingen. Afgestudeerden kunnen een flink aantal taken overnemen van de huisarts en zijn dus hard nodig in onze provincie. Maar de toekomst van de opleiding is onzeker. Goedemorgen. Jullie mogen binnen. Hier hebben ze in Zeeland jaren op gewacht. Zeeuwse studenten die de zorgmaster Physician Assistant doen, hoeven niet langer elke week op en neer naar Nijmegen. Nou, fijn dat jullie er zijn. Ze kunnen sinds begin van dit schooljaar in Vlissingen een deel van hun masteropleiding volgen. Het is super fijn, het scheelt heel veel reistijd. Je bent toch, ik woon in Terneuzen, van Terneuzen naar Nijmegen is toch 2,5 uur minimaal. Dus, en dat dan heen en terug. En als je file hebt, dan nog langer. Dus dat is echt heel veel tijd. Daar verlies je heel veel tijd mee die we nu gewoon veel beter kunnen besteden. De studenten hebben een achtergrond in de zorg en worden in 2,5 jaar opgeleid tot het overnemen van belangrijke taken van de huisarts. Waardevol en nodig, aangezien er veel huisartsen de komende tijd met pensioen gaan en er onvoldoende nieuwe aanwas is. In de huisartsenzorg is het echt in opkomst. Ja, wat we doen, we mogen eigenlijk meedraaien in het spreekuur van de huisarts. We zijn bevoegd en bekwaam tot medisch handelen, behandelplannen opstellen en zelfstandig verwijzen. Het enige is dat je dus wel een samenwerking met een huisarts moet hebben. Dat je daarvoor supervisie terecht moet kunnen. Qua niveau kan je het zien als een soort opleiding tot basisarts. In de medische inhoudelijke vakken trekken me heel erg aan. En om te werken naar meer verantwoordelijkheid, zometeen in het vak, vind ik het leukst. Ik ga voor jullie het introcollege aanzetten, zodat jullie het kunnen gaan volgen. Bij mij hier in de studio is zorgverslaggever Marieke Kerklaan. Marieke, die studenten zijn hartstikke enthousiast. Toch is er zorg over de toekomst. Ja, dat klopt. En het heeft alles met het geld te maken. Deze studenten, in het totaal is er geld voor 20 studenten. En dat wordt betaald uit een speciaal potje. Wat is opgezet vanwege het afblazen van de marinierskazerne. Nou, dat geld is bijna op. En is het nu dus zoeken naar nieuwe geldstromen. Nou, de HZ heeft er goede hoop op dat dat gaat lukken. Maar concreet is dat nog niet. Iedereen is volgens mij op dit moment overtuigd van de goede zaak. En ook creatief op zoek naar het goede vervolg hiervan. Wanneer verwacht u er uitsluitsel over te kunnen geven? Ook natuurlijk richting toekomstige studenten. Nou, het is denk ik van belang dat in 2024 we daar duidelijkheid over hebben met elkaar. Dus volgend jaar moet het allemaal duidelijk zijn. En aan HZ zal het niet liggen. Ja, we zeggen dus met z'n allen, dit is echt een hele belangrijke opleiding voor Zeeland. Waarom is dat? Nou, het blijkt bijvoorbeeld uit een recent onderzoek. 3 op de 5 huisartsenpraktijken hier in Zeeland neemt geen nieuwe patiënten meer aan. Dus dat betekent dat als jij verhuist binnen Zeeland, dat het heel lastig is om een nieuwe huisarts te vinden. Ook voor mensen van buiten die in Zeeland komen wonen. Tel daarbij op dat het ook steeds lastiger wordt om een vervanger te zoeken voor vele huisartsen die de komende tijd met pensioen gaan. Dus alle ondersteuning in die huisartsenpraktijken is erg van belang. Nou ja, die studenten hier ondersteunen dus zeker die huisarts. Dus het is erg van belang om die huisartsenzorg in de provincie enigszins op peil te houden. Marieke, dank je wel. Huiselijk geweld neemt in Zeeland de laatste jaren weer toe, blijkt uit cijfers van het CBS. Tot 2 jaar geleden was er nog sprake van een daling. In de eerste helft van dit jaar kwamen er bij Veilig Thuisorganisaties ruim 1100 meldingen binnen. De meeste gingen over kindermishandeling. Daarna volgt geweld tegen partners of ex-partners. De oproep van de provincie om mee te denken over de voorwaarden waaronder 2 nieuwe kerncentrales gebouwd mogen worden, heeft bijna 1400 reacties opgeleverd. Zeeuwen konden via de website van de provincie een enquête invullen. De uitslag van die enquête wordt binnen een paar weken bekendgemaakt. De resultaten worden aangeboden aan het Rijk. Het bestuur van de PvdA Vlissingen is dit weekend afgetreden.
Het rommelde al langer intern, onder meer rondom de persoon van fractievoorzitter Francis Oreel. Afgelopen weekend presenteerde een onderzoekscommissie hun bevindingen over de problemen binnen de afdeling. Het bestuur van de PvdA Zeeland neemt voorlopig de taken van de Vlissingse afdeling over. Al 25 jaar staan er 2 lindenbomen naast de Engelse kerk in Middelburg. Maar het kerkbestuur en ook de gemeente willen die nu weg hebben. Onbegrijpelijk, vindt de stichting Tuin van Zeeland. Hier is het dan. Ja, plastic plek des onheils. Ik kan me hier zo verschrikkelijk kwaad om maken, hè, dat ze die bomen zomaar uit de grond gaan rukken. Als je hier het plein opkomt, hè, dan maken ze indruk, deze bomen. Toch is de gemeente de bomen liever kwijt dan rijk. De belangrijkste reden is dat de wortels van de bomen de fundamenten van de kerk aantasten. In die oksels, hè, die takken, loopt dat water in en dan gaan ze misschien breken en dan is de schade mogelijk nog groter. Ja, dit is natuurlijk wel een druk punt. Hier komen veel mensen. Mocht daar een tak uitbreken, dan is dat gevaarlijk. De heren leggen zich neer bij het besluit, maar stellen wel voorwaarden. Als de bomen weggaan, dan moeten er nieuwe bomen voor terugkomen. Zij zou het liefst hier die auto's weggaan voor het kerkje en dat daar een mooie boom komt, of meerdere bomen. Maar het is sowieso een verlies. Het gaat jaren duren, dat staat buiten kijf. Ja. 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 De Middelburgse gemeenteraad praat vanavond over de wens van supermarkten buiten het centrum om ook op zondag open te mogen. Ze vinden het oneerlijke concurrentie dat alleen de Albert Heijn en de Spar in de binnenstad dat nu mogen. De supermarkten waar het om gaat, Jumbo, Aldi en Lidl, mogen nu maar 12 zondagen per jaar open zijn. Maar dat is volgens hen niet rendabel en daarom doen ze dat niet. De 20x5 Challenge daagt zichzelf uit dit jaar. Initiatiefnemer Dennis van Overbeke uit Koudekerke wil met kerst geen 11.000 gezinnen een kerstpakket geven zoals vorig jaar, maar 100.000. Met name door de inflatie, de stijgende energierekeningen, redden ook mensen met redelijk oké inkomens redden het niet meer. En daar willen wij een kleine betekenis voor zijn in de decembermaand. De challenge werkt zo. 20 mensen vormen een team en kopen dan elk 5 dezelfde producten. Die worden verdeeld over 5 pakketten die naar 5 gezinnen gaan. Om het nieuwe doel te halen zijn dus behoorlijk wat teams nodig, maar dat komt helemaal goed. Het mooie is dat zelfs de groepen van vorig jaar zich nu al bij ons melden. Dus we hebben aanmeldingen uit Stadskanaal, uiteraard ook veel in Zeeland. Veel middelbare scholen, maar ook basisscholen die meedoen. Dus het gaat echt van alle kanten komen de aanvragen weer binnen. Dat is echt hartverwarmend om te zien. Het heeft even geduurd, maar op het graf van zwerver Amigo staat een grafsteen. Na zijn dood in april 2022 werd via een doneeractie ruim €3.000 opgehaald voor die steen. Maar toen die er na dik een jaar nog niet stond, vroegen donateurs zich af of het geld wel in goede handen terecht was gekomen. Tot afgelopen vrijdag er toch een grafsteen was. Zwerver Amigo leeft een groot deel van zijn leven als nomade, onder meer in Vlissingen en Middelburg. Uiteindelijk komt hij in een beschermd wonenvoorziening voor ouderen terecht in Hansweert. Zijn laatste dagen slijt hij op een bankje op de Werfdijk. Op 14 april 2022 overlijdt hij daar op 61-jarige leeftijd. De gemeente Rijmerswaal betaalt zijn begrafenis die sober is. Maar er is geen geld voor een grafsteen. En dus wordt er een crowdfundingsactie opgezet door Adriaan van Stel, die veel tijd doorbracht met Amigo. 100 mensen doen mee en dat levert €3.045 op. Ja, ik heb daar toen ook een kleine bijdrage voor €23. Ja, ik denk nou ja, het is toch een bekendheid, dus die zou toch feitelijk een goede rugbaat moeten hebben. Zodat er toch mensen die hem kenden eventueel gedag kunnen zeggen. Hij had geen kwaad in zijn zin en op zich wel een geschikte keer. Als ik in die buurt ben, dan zal ik hem zeker wel gaan kijken eventjes. Verslaggever Mercy Kamermans terug hier nu in de studio. Ja, na 1,5 jaar dus eindelijk een grafsteen. Vraag is natuurlijk wel een beetje waarom het zo lang geduurd heeft. Ja, antwoord op die vraag heb ik zelf ook niet helemaal gekregen. Het is zo dat we half oktober een verontrustend berichtje kregen van iemand die zei... ja, dat graf van Amigo op de begraafplaats in Hansweert bestaat nog steeds niet uit meer dan een hoop aarde. Dus toen zijn we er natuurlijk even ingedoken. We hebben Adriaan gebeld, de initiatiefnemer van de crowdfundingsactie. En die zei, ja, ik was eerst met een ander bedrijf bezig en dat schoot maar niet op. Toen ben ik naar een Zeeuws bedrijf gegaan en nu loopt het allemaal. Dus ik dat Zeeuwse bedrijf natuurlijk ook even bellen. En die zeiden, ja, inderdaad, er is een steen besteld. Maar we wachten al wel 3 maanden op de betalingen. En toen, wonder boven wonder,
kreeg ik een paar dagen later een berichtje van de winkel waar de grafsteen was besteld. Er is betaald. Ja, en nu is die steen er dus ook. Ja, de vraag is natuurlijk een beetje of onze bemoeienis daar een handje in heeft geholpen. Of dat het echt inderdaad toeval was. Ja, nou, ik weet het niet precies, maar het lijkt er wel op dat dit misschien wel een beetje heeft geholpen. Ik heb natuurlijk Adriaan ook nog gevraagd om te reageren. Ik had vandaag ook een afspraak met hem, omdat ik gewoon precies wilde weten hoe het nou allemaal zat. Maar hij heeft het op het laatste moment afgezegd. Maar het allerbelangrijkste is natuurlijk, er is nu een grafsteen voor Amigo. Precies. Mercy, dankjewel. De opklaringen waren schaars. Vanmiddag was het erg grijs en verspreid waren er wat buien mogelijk. Morgen vooral 's ochtends buien, 's middags zijn er dan enkele opklaringen. Maar vooral aan zee is er dan nog kans op een bui. Die maximale temperatuur is 13 à 14 graden. Ondertussen is vanavond bekend geworden wie de Zeeuwse Boekenprijs heeft gewonnen. Meer daarover vind je natuurlijk online in onze app en ook op onze website omroepzeeland.nl. En dan vind je natuurlijk ook al het andere laatste Zeeuwse nieuws. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Ik wens u nog een hele fijne maandagavond en heel graag tot morgen.